Nee, ik heb dat net mooi zin net deeld. Ik heb dat pas de duis van tevoren heb ik er wat van geleerd. En ik heb op dat moment net dacht dat het belangrijk was om dat apart nog een keer met de steden te delen. Ja, hier dat melden, man. Ik bedoel, dat is echt heel belangrijke informatie. Het gaat om de beauty contest. De ouderen Jan is alleen maar gaan, die beauty contest. Dat is denk ik hele belangrijke informatie. Als wij dat van tevoren wisten niet, het wie kwartdij, dat begreep ik wel, dan hier wij nog een besluit nam. Wat hier je hem dan besluiten? Dan hebben we op zijn minst een besluit nam om het even uit te stellen en te weten wat het inhulde. Wat we ervan verwachten konden, wat de risico's waren en hoe we dat plaatsen moesten in het totaal. Ik vind het op zich, ja, ik leer het graag voor hemzelf, maar dit is wel informatie die vind ik is wel van belang bij zo'n besluit. Je denkt net, misschien is het goed dat ik mijn positie beschikbaar stel? Nee, ik denk dat Genien er wat mee op zit. En dat gaat hem net om mij, maar om de voortgang die wij hebben willen en hebben met die af. Wat betekent dit voor de positie van Konst? Ja, daar ging ik net op in. Het gaat mij, dat wil ik eerst van hemzelf jaren. Het gaat dus nog net om de positie van Konst. Het gaat u steeds van hoe krijgen wij en naar het hiel. Het wordt wel heel dreig voor Hans Konst om dit nog droeg te houden. Dat wordt een moosje van wantrouwen? Het debat is belangrijk. Ik hecht ontzettend vol aan het debat. VVD hecht ontzettend vol aan het debat. Ik weet dat de andere partijen in de steden dat ik vind. Dus het debat is leidend. Maar er moet wel een heel goed antwoord komen. En eerlijk zijn, zou ik op dit moment net weten wat het antwoord, een antwoord wijzen zal van Hans Konst. Wat u in de Staten bevredigt. Dit vind ik wel heel erg moeilijk.